Ik weet niet het Champagne? Nee, geen champagne. Die sta ik zo op een kop. Zal ik Suderans voor jou halen? En jij, wat wil jij? En we gaan eerst. Ik zeg jongens. Ik had het gelezen. Goedemiddag, dames en heren. Welkom in de vernieuwde Galerie Pictura. Voor degenen die het niet weten, mijn naam is Ron van der Veen. Maar dat had u wel vermoed. 10 jaar Pictura en nu zo'n stijlverandering met zo'n verandering. Toen ik in januari hiermee begon, wist ik dat het een hele klus zou worden. En het valt altijd tegen. En als ik nu rondkijk, ben ik best trots op wat ik hier gecreëerd heb. Ik kan natuurlijk nu een heel verhaal gaan houden hier zo, hoe alles gegaan en wie mij daar allemaal bij geholpen heeft. Maar daar zitten jullie waarschijnlijk allemaal niet op te wachten. Maar misschien denkt u ook wel van, ach, hij is de boel aan elkaar aan het kletsen, omdat de burgemeester er nog niet is. Die is er nog steeds niet. Ik werd op woensdagmorgen gebeld door de loco-burgemeester en wegens ziekte moest hij afzeggen. En bij de geluiden die ik hoor, gaat het echt niet al te best. Ik wens hem ook van deze plek af dan veel sterker de komende tijd. Tja, en wat toen? Toen kwam er maar bij mij maar één persoon in mijn gedachten die ik hiervoor zou willen hebben. Op de burgemeester na natuurlijk. Hè. Hij heeft voor mij in 1898, ik fout heet. Ja, nou, nee. Heeft hij voor mij de expositie van Louis Filcher geopend en dat doet hij met zoveel gemak en met zoveel elan dat ik hem graag ook nu weer voor deze jubileum-expositie wil horen. Hij zou moeten weten wat kunst is, want hij is stafmedewerker van het Limburgs Museum in Venlo. En dat hij hier de inleiding wil doen, houdt denk ik ook in dat hij achter de keuze van de kunstenaar staat. Dames en heren, ik wil u introduceren bij Spraakwaterval, Sef Derks. Ik vind Aaien zo'n enorm mooi dorp. En ik vond het heel leuk, net kreeg iemand hier een telefoontje. Iedereen heeft tegenwoordig een mobiel telefoontje. Eigenlijk moet je dat afzetten bij zo'n gelegenheid als dit. Maar die kreeg telefoon en die zei van, ja, waar ben ik eigenlijk hier? Ik geloof ergens in Zuid-Limburg. Voor die manier kan ik vertellen, dit is niet Zuid-Limburg, dat is een totaal ander land. Ook een heel mooi land, maar dit is het wonderbaarlijke mooie Noord-Limburg. Ik ben in Noord-Limburg geboren en getogen, maar toch als ik in Aaien kom, heb ik een beetje het gevoel dat ik in den vreemde ben. Ik vind het hier een beetje exotisch en zeker nu, met jouw prachtige uitzicht op de Maas, of met jullie prachtige uitzicht op de Maas. Dat is zo enorm mooi. En die Maas die is qua temperament en hoe ze stroomt zo compleet anders dan de plaats waar wij wonen, in Venlo. In Venlo is het echt een rivier. Hier is het een stroom. Een statige stroom die slingerend door het landschap als een lint zich verenigt een stukje verderop met de zee. Zo'n mooie plek. En als je ook die Maas ziet, en ik heb daar even gezeten, dan is het maar goed dat er mensen zijn die nog altijd naar de natuur schilderen. Ik heb nog een reden om Aaien heel erg mooi te vinden. Ik heb heel lang gewerkt bij L1, dat heette toen nog Omroep Limburg. En we hadden een programma dat heette Anno Toen, Geschiedenissen uit Limburg. En voor dat programma gingen we op een hele koude januaridag naar Aaien. Ik was er nog nooit geweest. Maar de reden vond ik wel erg mooi. Op 17 januari, zo uit mijn hoofd, viert Aaien Sint-Tunnus met het Verken. Je hebt heel veel Sint-Antoniussen in de Rooms-Katholieke Kerk. Hiernaast heb je Antonius, die heeft het kind Jezus op de arm. Dat is geloof ik Antonius van Padua. Ook heel handig als je die hebt in de buurt, want als je dan iets kwijt bent, dan zegt hij geloof ik, heilige Antonius, beste vriend, zorg dat ik dat en dat truc vind. Dan vind je, jouw buurman. Jouw buurman, dus als je iets kwijt bent, dan heb je natuurlijk als je 56 wordt, dat je steeds vaker iets kwijt bent, je legt iets neer en je bent het meteen kwijt, dan zeg je gewoon hem indachtig, Sint Antonius, beste vriend, zorg dat ik dat en dat truc vind. Hij spreekt dialect, maar hij spreekt ook Hagenees. Ja. Maar die Sint Antonius die daar in het dorp Aaien is, dat is een hele mooie mystieke heilige uit de 5e eeuw. Dat is Sint Antonius met het varken. En Sint Antonius was het leven en de wereld beu.
Hij meldde zich aan bij de keizer om vrijwillig martelaar te worden voor het geloof. Die keizer die had daar geen belangstelling voor, de Romeinse keizer. Nee, jij wordt geen martelaar. En toen is hij de woestijn ingetrokken. En in die woestijn, verstervend, bijna geen eten, bijna geen drank en al helemaal geen vrouwen, kreeg hij bezoekingen en verzoekingen. De duivel verscheen hem in de gedaante van een varken. En vandaar dat hij altijd met een varken afgebeeld wordt. Overigens, die Sint Antonius, die is ook prachtig geschilderd door A. T. Haas, een van onze grote Limburgse kunstenaars. En ook Salvador Dali heeft de verzoeking van Sint Antonius heel mooi geschilderd. Maar nou, op die 17e januari, ongeveer 20 jaar geleden, op die hele koude winterdag, kom ik hier met al mijn spullen om radio te maken. En wat staat er voor die mooie gotische kapel? Daar staat een meneer en die heeft een varkenskop zo vast. En dan gaan ze varkenskoppen verkopen voor het onderhoud van de kapel. Vroeger was het voor de armen in de gemeenschap, maar gewoon een echt zo'n gevilde varkenskop. En varkens, dat is heel mooi, als varkens dood zijn, hebben ze de glimlach van de eeuwigheid. Een varken, een varkenskop, glimlacht altijd. En dan wordt het 1 keer verkocht en dan wordt het er weer teruggegeven, wordt het 2 keer verkocht, maar dat is zo mooi middeleeuws tafereel. Het lijkt op Breugel. Een man die met een varkenskop zo voor een kapel staat. En dan, ik was al vroeg hier, dat is geloof ik tegen 1:12 dat het begint, maar ik was uitgenodigd door het gilde, het Sint Antonius en Sint Sebastianus gilde, zo in mijn hoofd, ik weet niet meer precies hoe het heet. En ik kwam daar aan om 10 en die mannen, die zaten al in prachtige blauwe kostuums, prachtige blauwe middeleeuwse kledij, achter grote glazen bier. 's Ochtends om 10 ik zei, nou, jullie zijn er vroeg bij. Ja, we zijn vanmorgen om 6 samengekomen. Toen hebben we koffie gedronken, maar toen het 7 sloeg, dat is dan ook een traditie in dit dorp, gaan we over op het bier. En toen dan zo tegen 10:30, in grote optocht naar die kapel liepen, toen was de stemming er al. Zo'n soort gewijde stemming van wierook en bier. En dan staat die vent daar, met die varkenskoppen, hele mooie radioreportage geworden. Er is nog iets heel anders. Ik vind een reden om dat toch te doen, ondanks die korte tijd is hier. Deze man, Roel. Van de eerste keer dat ik hier was, had hij zelf of een van zijn buren had pauwen. En toen ben ik er... Pauwen, ja, pauwen, die heb ik op een of andere manier, maar ja goed, dat heb ik bij heel veel dingen. Ik heb dat bij lantaarnpalen, beurzen, bij handtasjes. Die hebben op een of andere manier heb ik ook een heel veel erotiek. En wij waren naar die pauwen aan het luisteren, die schreeuwden om het hart. Ik dacht, wat is dat toch met die pauwen? En toen ben ik erachter gekomen dat pauwen als een van de weinige gevederde vrienden van ons Limburgs praten. Pauwen die roepen namelijk, schreeuwt! Schreeuwt! En dat betekent, schreeuwt, hou ermee op. En dat vond ik zo'n enorme ontdekking, dat dan hier bij die Roel in die galerie. En Roel is geen Limburger. Roel is iemand die komt uit Den Haag. En er is zo'n verhaal van, als een Limburger zegt ik kom, dan komt hij misschien. Als een Limburger zegt ik kom misschien, dan komt hij al helemaal niet. En als iemand zegt ik kom niet, dan komt hij uit Den Haag en dan is het Roel. Dat is iemand die straight is, dat ben je hier niet zo gewend. Mensen, ja, die verontschuldigen zich gauw, die met veel omwegen proberen ze iets te vertellen, proberen ze je teleur te stellen. Maar Roel, die zegt gewoon waar het op staat. Er is nog een reden waarom ik hier kom. En dat vind ik altijd heel mooi. Ik vond het zo mooi, ik kom hier binnen en Roel, zijn moeder, is ook aanwezig. Wij als simpele mensen kunnen niet genoeg onze moeders danken en eren op elk moment dat we daartoe in de gelegenheid zijn. En dat jij je moeder daar weer bij hebt, Roel. Die verbondenheid met de generaties die voor ons komen, dat vind ik ook zo hartstikke goed. Roel overigens, u zult het niet aan hem afzien, maar Roel was al heel vroeg, als jongen van 14, 15 jaar, draaide hij zigeunerinnen in. Hij heeft een enorme voorliefde voor lieftallige zigeunerinnen. Zijn vader had voor de Benelux een soort van alleenverkoop voor die zigeunerin die u allemaal kent. Daarnaast had hij ook zo'n klein jongetje dat huilt, die ene traan. Ook die jongen is door Roel 1000-voudig, misschien wel 10.000-voudig als poster opgerold en in een koker gedaan. En alleen als je dat als basis hebt voor kunst. Roel vertelde ook in Dagblad de Limburger
dat hij en zijn vader hadden een zaak in Venlo, ik herinner me dat nog. Dat was volgens mij op de Koninginnensingel, hè? Hebben jullie lang die zaak? Ja. 8 jaar die zaak al. En dat was een zaak met romantisch schilderwerk. Onder andere Koekoek. Koekoek, dat waren 2 broers. Ik geloof zo uit mijn hoofd de 19e eeuws. Die woonden in Kleef, dat is hier over de grens. En die mensen in het begin van de 19e eeuw hadden het tot hoogste goed verklaard om 17e-eeuwse schilders exact te kopiëren. En die schilderkunst van de 17e eeuw tot in de kern van die schilderkunst te dringen. En die Koekoek, ja, dat is heel lang daar een beetje meewarig over gedaan en lacherig over gedaan. Maar nu heeft dat hele... Het is Noord-Limburg, meneer. Het is niet Zuid-Limburg als u gevraagd wordt waar u bent. Daar is een beetje meewarig over gedaan. Maar die is nu weer... Ja, de laatste 10, 15 jaar wordt die enorm gewaardeerd. De derde reden waarom ik hier ben gaan staan, is misschien wel de belangrijkste reden. Ik keek op de website van Galerie Pictura en daar stond een van de kunstenaars die zich helemaal niet hoeft te schamen wat betreft artisticiteit, wat betreft kunst en wat betreft kundigheid. Die zegt daar op die website van portretschilderen is eigenlijk een vies woord. En daar ben ik het hardgrondig mee oneens. Ik vind portretschilderen namelijk helemaal geen vies woord. Als je kijkt naar de 15e eeuw, als het portret in de schilderkunst op gaat komen en je ziet zo'n lichtend figuur als Memling, dat zijn zo'n enorme mooie portretten die die man in de 15e eeuw schildert. Hij zet er mensen uit zijn omgeving neer op een paneel en die mensen spreken nog altijd toch tot je in een taal zonder woorden en die zijn zo nadrukkelijk aanwezig op dat schilderij. Ik vind portretschilderkunst, ook als je de ontwikkeling van de kunst ziet, zo ontzettend mooi. Niemand hoeft zich te schamen om portretten te schilderen. Portretschilderkunst is geen vies woord. Portretschilderkunst is misschien een vies woord als je kijkt en redeneert vanuit de kunst-avant-garde anno 2006. Je hebt die hele vooruitgeschoven kunst. Dat is een kleine clan vormt dat van mensen die allerlei dingen bezig zijn, maar geen portretschilderkunst. En die zeggen ja, dat portretschilderkunst, kunst in opdracht, dat is niks. Maar dat is eigenlijk, vind ik, die hedendaagse kunst, die enorme avant-garde, die is niet transparant. Dat is heel moeilijk om tot de kern daarvan door te dringen. Het is ook kunst die nauwelijks met mij communiceert. En het allerbelangrijkste, het is kunst die mij niet in het hart raakt. En ik wil altijd en overal, maar zeker door kunst, in het hart geraakt worden. En hier op deze plek word ik in het hart geraakt. Hier ben ik omgeven door kunst die mij echt raakt. En die mij vleugels van verbeelding geeft. En dat is ook zo mooi. Dat op deze plek, we leven in een tijd dat alles maar rendement moet hebben. Jij had hier eigenlijk een fietsenzaak moeten beginnen. Je had dat moeten beginnen. Nee, wat doe jij? Jij begint een galerie. Jij hebt hier een krachtcentrale van creativiteit. Hier zijn artistieke mensen. Hier krijgt de verbeelding vleugels. Hier ben je even ergens anders. Hier ben je in het grote koninkrijk der kunst. En dat is al 10 jaar. Hier staat iemand die viert vandaag samen met zijn lieve vrouw en samen met zijn moeder een kroonjaar. En ik zou tot slot willen zeggen, applaus voor deze man uit Den Haag in Noord-Limburg. Dankjewel Seth voor deze prachtige woorden. Ik ben toch weer onder de indruk, zoals het de eerste keer toen met Louis Viel er ook was. Maar ja goed, nu was ik het slachtoffer, dus dan raakt het je altijd wat minder. Je bent toch weer bepaalde dingen weer te pakken. Maar nou ja goed, waar je toch weer emotioneel onder mag worden. Jullie begrijpen nou ook waarom ik mijn inleiding dus kort gehouden heb. Ja, ik wil iedereen gewoon weer uitnodigen. Kijk rond, neem nog een glas champagne, jongens, champagne. Neem nog een hapje. En veel genoegen en kijkplezier met de kunst. Nou, ga je maar voor.
Gehakt tomatensaus, vegetarische lasagne, pasta salade en tafels gedekt. My wife. My wife. Very good. What is this?